stel je voor, we gaan even terug in de tijd en 749 jaar geleden liep hier de Rotte en toen hebben ze een dam gemaakt van 400 meter. Dat is later is dat de Hoogstraat geworden. Ik sta hier op de oorsprong van Rotterdam. Dus 749 jaar geleden was hier nog niet veel. De Markthal was er nog niet. De Laurenskerk was er zelfs niet. Er was hier nog helemaal niks. Dan moet je nou kijken zeg. Ik vind het wel mooi geworden. Ik vind het wel jammer dat de Rotte er niet meer is. Altijd een leuk wandelingetje. Over de binnenrotte naar de rotte. Je ziet een boot liggen. Dus dat zal wel een cruise wezen. Een beetje kleiner, want meestal zijn ze 7 verdiepingen hoog, maar deze is er nog 1. Dus ik weet nog niet precies helemaal wat er gaat gebeuren, maar ik laat het allemaal over me heen komen. Oh. Dat heb ik weer. Zo'n cruise. Ik dacht dat ik aan boord ging zitten met een cocktailtje. Ik zal een klerenzooi op moeten ruimen. Hey Hans, een plastic ophalen hè? We gaan even de rotte schoonmaken. Yes, kom maar. Zo. Welkom aan boord. Thank you. De hele boot is van materialen die wij uit de rotte gevist hebben. Deze boot is gemaakt van plastic uit de rotte. Oh Hans, M&M's. Kijk eens. Dat wordt waarschijnlijk onderdeel van de romp van de derde boot. Kijk, blowen is geen probleem, maar gooi niet je kleren zo weg. Plastic aan stuurboord, Hans. Zo! Ja! Ja! Zo! Wat een motherfucker, zeg hé. Die wist niet wie die tegen zich had, zeg vandaag. Hans, de stichting beoogt een plastic vrije rotte. Ja, dat zou jullie graag willen. Een hele plasticvrije wereld. Ja, ja, plasticvrije wereld, dat begrijp ik. Laten we even beginnen met de rotte. Ja. Denk jij dat het ooit gaat gebeuren? Ik hoop het wel, we zijn er druk mee bezig. Ja. En, maar dat gaat wel even heel wat jaren duren voordat mensen echt zover zijn wat het is. En daarom varen we met de jeugd. En de jeugd ziet het nu ook van ja, dit kan gewoon niet. Maar stel Hans dat die rotte plasticvrij wordt. Wat ga jij dan doen? Ja, vissen. Kijk. Ja, dus als je nou ook eens een keer wat wilt doen. Ja, jij, voor de natuur. Ga dan lekker met Hans hier op plastic vissen. Met de plastic whale. Doe je ook eens wat terug.